Dat kozen we. Met gozeer kals heb ik jou bij de lessen gezegd. Je weet bij mij hoe. Had hij wie dat koos? Dan ja man, maar dat. Dat je van nieuwe. Ah ja? Ja, een beetje chocola aan het meuljes. Piuwe met mijn miljoen. Catherine Guerrero. Peter per laat die wel even. Op placenta wat moet. Ag chocola wie de gasten die maar begin wat bij bojual gezegd. Adram wist gekaat pas de vriezen. Met hoezen niet aan mij. Ah, maar biscuits. Dat blijft wel zo. Dan hebben we een tizo de verse kischen tialiskanega. Ah, waar gaat Peter in? Dan we crimineel speciaal quoi. Ah, bon. Ja, crimineel zo. En dat duw dus dan heen dan? Nan, heen wat maar op ben ja. Waarom nieuw zo met pellig quoi? Ja, hoe spin bij Bruggen wat ben wat maar ook. Die gaan hoor. Catherine Carrère. Kan wat indraaien dat maakt. Ja, je thuis bij een jongens bij school hebben zo. Ag Germaine Carrère zo niet tijd. Ah. Isa wat broede de Catherine. Ah, bon. Ja. Ag weer die me wat schon bij gam uster van miu. Als ik mee had die me meer, ag moest me chocola gezegd. Ah ja, als Catherine wil laten, dus te wil houden, ag heen, die kon te kanten quoi. Met goede. Hoe zo mam dat, de. Mam die dat koos. Die dat. Ha, fieten. Nee. Van nieuw quoi. Mam jou dit. Mam die dat koos. Hem is goed op een dut meer school. Hij heeft twee leden is gegrierd kant hij. Ag brist die mekanik in is gehouden vriend. Maar. Ja. Ik heb best dat mechanisch hoor. Bij een mekanik. Saint-Gère. Saint-Gère. Gaan trekken quoi. Ja. Elektriek quoi. Mechanisch griet wel af. Ja, mekanik grierd ja. Hoe paar procenten nou. A me pe hen is gegrierd. Hij leest genie aan een man. Heel goed maken met dat. Dan ja, wie zei gezegd ja. En moet je bij gam naar haar campus. Hoe rij campus te werken. Hoe hadden we mam goos nemen. En nu rij campus quoi. Maar wijn. Ja, maar de visionaar, ja. Oh, dan zo, Ja. En dan. Ben juist waar. A Catherine wist kuske bij gam vast. En moet je vinden. Ze moesten de noos whisky hebben zo. Ah, dan ja. Dan. Had een trouw wat Mattes Joseph Bosch in hen. Maar in wat piesal was. Hij zo pistie, hè. Ja. Ah ja. Leg wat mijn boos puur misschien dan heen met mijn nieuw. Maar je vermerkt in die stuur. Ik heb toch de idee dat de stromos. Non. Alors Jimine loa bargam. Juist, ene wist je maar moet op haar campus. Waar chemie. Ja. Had van mij wist je kuske bij een tual. Ah ja, natuurlijk zo ja. Ja, wat gambe. Ah ja, bah leg wat Jimine wat kan zat. Ah, wel eens keer, ja. Ben ja. Maar hier nou maar moet je maar geloof laatste niet. Mis bij kuske bij laatste niet heen. Bij halat? Ja. Biscoas. Ja. Ja. Ben ja. Ah, wat journal je. Bah, ben dan bedoet. Ja. Ben ja. Maar mis je goed dat je bent kuska. Maar mis zo bit. Ja. Oh, Gouchal hen de goed Peter. Nieuwe waarmee Ja. Ganzen trogen. Nou, nog eens. Niske de zonzel. Kuska raad. Juist, dus een bin van stuur. Hallo, dat bepsaat, ja. Bepsaat. Ja, zo'n met wie je avern de school moet vinden die dus de goede kutume al wat lassen waar goed gam moest qua. Agun taps van ik het om mee wie je me goed gemaakt heeft. Dan krijg je de vision met me en mijn chance en mijn broer wie je kuske bij de kloes. Lekker déjà Peter Kloes? Ja, met Frank was. Ah, ja. Lekker ploes. Kloes waren ook, ja. Ohal gepil. Juist waar, dan wie je wie je geliefd moest het goed maken. Partout waar we lief moesten. Ja. Wie je dan de her wie je des tumme toe de pil de lakken bij hol hier Dan was dat zo. Ja. Hol het. Ja. Hol hier. Eigen wie je de zigente wie. Ja. Ja. Wenn man gut sehen, sie Zijn kennis, ja. Agaliers, nem schaft hebben, mamla, die maat, diese vrouw was te willen, wel waarom nee? Ja, maar wie je zegt zo, ja. Wie je maar krijzen. Krijze hol het zo. Oh, diese vrouw was wel waarom nee? Nee, ja. Wie ja. Chabla, wie get quoi. Al wie je blabi zijn chapel. Ja. Salamen. Salam. Ja. Ik ben een wiske die met poelten doen. Juist, a hoepie wie je zijn bij plaka, wie je toch bil door. Celle hoepie wie je red doula wie je. Ah, Peter? A hoepie. Ok. Ja, les dredons sur tes pieds là quoi. Le couvre-pied. Hoepie. Ja. Ik was ook gedaan. Ja, hoepie, ja. Ah ja. Ah, Peter wil laten zijn aan jou dat we daar wat ben. A plank.
Agonorie wel. Agonorie, ja. Die lakken waren pluik. Ja. Dat is ook palen der. Hoe palen? Ik heb ouverture, ne? Palenu. Wie is gelak? Palenu. Ah, ja, meneer, een tapis te hundra. Der is een tapis. Ja, een tapis, ja. Hoe holler dat een tapis. Ago pluik. Pluik, wie is pille, heb je wakker met dat, hè? Atomen wie ze ja, atomen goede nou wat doet wie ze klaar pluik gap pluik. wie ze lekker Ja, ja. Ah, dat met de sigaret ook in Pil, ja. En nu wie ze des tu maar tot de pil met ja, wat? Ah, ja. Ja, die dat wie ze gaat als Cuberne. Ja, wie ze brouwen atomen, zij aan niet meer. Ja. Ik heb die, hoe is wat? Juist. Ja. Ah, ja. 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 Ja.